Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat er een nieuw stationsschip in de haven is aangekomen. Het zijn mooie beelden die we u kunnen laten zien. Want vanochtend is Zijne Majesteit Friesland ceremonieel ontvangen in de haven van Willemstad. Dat gebeurde onder het afvoeren van 3x21 saluutschoten. En met een welkom door de gouverneur van Curaçao en de commandant der zeemacht in het Caribisch gebied werd het marineschip officieel verwelkomd als nieuw stationsschip. Nieuw, u kent natuurlijk de Friesland, die is vaker hier geweest. Maar de laatste keer dat het actief was in het Caribisch gebied was in 2022. Dus omdat het na meer dan een jaar terugkeert, was er toch weer een ceremonieel welkom. Wet basisbetaalrekening op 1 juli van kracht. De minister van Financiën, Javier Solvania, heeft aangekondigd dat de wet op de basisbetaalrekening op 1 juli van dit jaar in werking zal treden. Deze wet verplicht banken om onder bepaalde voorwaarden iedere ingezetene toegang te geven tot een basisbetaalrekening. De wet richt zich voornamelijk op personen die tot nu toe, om commerciële redenen of door gebrek aan documenten, geen toegang hadden tot het reguliere betalingsverkeer. En daarmee wordt een stap gezet naar financiële inclusie, zo zegt de minister. De minister benadrukt dat de wet op 1 februari is aangenomen door de Staten en dat de banken ruim op tijd zijn geïnformeerd over het implementatieplan. Nieuw gebouw voor Brasami. Minister Javier Solvania, die ook minister is van Gezondheid, Milieu en Natuur, heeft aangegeven dat er concrete stappen zijn gezet om te komen tot een nieuw gebouw voor de stichting Opvangthuis Brasami. Die komt op een nieuwe locatie op het terrein van de Capriles Kliniek. Brasami biedt sinds 1997 verslavingszorg, maar het huidige gebouw in Otrobanda is wegens bouwkundige tekortkomingen niet langer bruikbaar. Het is inmiddels gesloten vanwege instortingsgevaar. De verwachting is dat het nieuwe gebouw eind 2028 klaar zal zijn. De totale kosten van het project bedragen ongeveer 10 miljoen gulden. Discussie over vermeende klassenjustitie. Dat is een onderwerp dat al geruime tijd ter discussie staat en gisteren werd er over gesproken in het parlement. Het gaat om de borgsom die wordt gesteld op het moment dat een gedetineerde vervroegd vrij kan komen. Alleen mensen dus met geld kunnen op die manier, onder meer door het aannemen van een elektronische band, eerder uit de gevangenis. En dat betekent dat mensen zonder geld dat niet kunnen doen en dat neigt naar klassenjustitie. Dat zei Quincy Girigori, parlementariër voor de PAR en oud-minister van Justitie. Volgens hem is het essentieel om dit soort ongelijkheid te voorkomen. De wijziging staat in het wetboek van strafrecht, maar hij wil dat het artikel uit het wetboek wordt gehaald omdat het klassenjustitie aanmoedigt. En dat kan nooit de bedoeling zijn, aldus Girigori. 12 ongedocumenteerden op bouwplaats. Tijdens een controle in Coral Estate zijn gisteren meerdere mensen op een bouwplaats aangetroffen die vermoedelijk niet over de juiste papieren beschikken. Dat heeft het multidisciplinaire team, bestaande uit SBAP, SVB, SOAW en KPC, bekendgemaakt. De controle vond plaats bij Habitat, waar 12 personen geen papieren bij zich hadden. Na nadere controle bleek dat 2 van hen hun documenten toch op orde hadden, maar de overige 10 werden aangehouden. De eigenaar van de bouwplaats heeft een waarschuwing gekregen. Inbraak in restaurant. In de vroege ochtenduren zijn gisteren politieagenten uitgerukt naar een restaurant aan Schottegatweg Oost. Dit vanwege een inbraak. Bij aankomst troffen ze een flinke boel aan. De inbrekers hebben flink huis gehouden en zijn uiteindelijk met verschillende spullen weggegaan. Onder meer 3 flatscreens en een grote hoeveelheid drank. De politie heeft de zaak in onderzoek genomen en heeft onder meer vingerafdrukken aangetroffen die nu worden onderzocht. Szabó bezoekt Bonaire. De staatssecretaris voor Digitalisering en Koninkrijksrelaties, Zsolt Szabó, zal een bezoek brengen aan Bonaire tussen 25 en 28 mei. Voor hem staan goed bestuur en lokaal ondernemerschap centraal tijdens het bezoek.
Er zullen gesprekken plaatsvinden met het bestuurscollege, de gezaghebber en de waarnemend rijksvertegenwoordiger. Maar ook bezoekt Sabo meerdere bedrijven en maatschappelijke organisaties. Volgens de staatssecretaris zijn economische zelfredzaamheid, goed bestuur en solide financiën de speerpunten van zijn bezoek en zal hij daar veel gesprekken over voeren. Wij gaan even naar een break, we zijn zo terug met meer nieuws. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. Een Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We beginnen op Curaçao, want minister Sylvania van Gezondheid heeft gisteren de ontheffing ondertekend en overhandigd voor het nieuwe onderwaterobservatorium bij het Curaçao Sea Aquarium. Daarmee is het project officieel bevestigd. Het grootste onderwaterobservatorium in open zee, direct aan het RIF. In het observatorium kijken bezoekers niet naar vissen in een aquarium, ze gaan juist het aquarium in. Vanuit een half onder water gelegen ruimte zien ze het leven op het RIF van heel dichtbij, zonder nat te worden. En dat is uniek. En er is op nu moment een Ocean Lens, een onderwaterkamer op 5 meter diepte. Maar met het observatorium wordt er veel meer ruimte gecreëerd en is het een grote attractie die dadelijk bij Sea Aquarium geopend zal worden. En de bouwwerkzaamheden, dat ziet u, die zijn al ver gevorderd. We gaan naar een interview met Rudolf Garmers. Hij is technisch directeur van Aqualectra. En collega Gino Bernardina die sprak hem gisteren voor het programma Tresor Cugino. En sprak hem ook even kort over de plannen van Aqualectra voor wat betreft overschakeling naar groene, duurzame energie. Kijk naar het interessante interview. Meneer Garmers, welkom. U bent CTO van Aqualectra. U was laatst, heeft Aqualectra hier een Carilec-conferentie georganiseerd. We hadden het over de toekomst. Aqualectra gaat door met vernieuwde vormen van energie. Wat gaat er gebeuren op het gebied van groene energie in de toekomst met Aqualectra hier op Curaçao? Ja, het verhaal was, het was de energietransitie van Curaçao, van Aqualectra. Het verhaal was eigenlijk vanaf 2012 terug tot vandaag en dan nog eens door tot 2030. De bedoeling is dat we met duurzame energie blijven uitbreiden op het eiland, terwijl we ook voor firm capacity zorgen, dus ook dieseleenheden. In 2012 waren we net overgegaan naar nieuwe windmolens met een renewable penetratie van ongeveer 20%. In 2017 gingen we naar 30%. In 2024 behaalden we 50%. En de bedoeling is dat we eind 2027 bij 70% renewable penetratie zitten. Oké. Duurzame energie, meer penetratie, betekent dat ook goedkope levering? Tarieven gaan omlaag? Nou, tot nu toe moet ik zeggen dat in de afgelopen 8 maanden de tarief continu is gedaald en totaal 18%. De bedoeling is ook om dat te blijven behouden. Nu zal die waarschijnlijk niet continu elke maand precies zullen blijven verlagen. Maar de bedoeling is wel dat we het telkens structureel
lager trachten te krijgen. Elke activiteit die we doen, elke zet die we nemen, is met de achterliggende gedachte om de tarief omlaag te krijgen. Wat de brandstofprijzen in de internationale markt doen, dat beïnvloedt altijd wel de tarieven van Curaçao. Meer duurzame energie, geen blackouts meer, kunnen we zo'n garantie krijgen? Nou, eigenlijk is het net omgekeerd. Meer duurzame energie is eigenlijk een grotere risico voor blackouts. Voor een eiland, en we hebben het de laatste tijd gezien wat er allemaal in de wereld, vooral in Europa, is gebeurd met blackouts, was in relatie met duurzame energie. Op een eiland kun je een blackout niet uitsluiten. Wat je wel kunt doen, is zorgen dat je goed voorbereid bent, dat je je net zo stabiel mogelijk draait en goed voorbereid bent dat indien er iets gebeurt, je zo snel mogelijk iedereen weer stroom kan leveren. Maar een blackout is niet uitgesloten en eigenlijk wordt het risico voor een blackout, wanneer je met duurzame energie bezig bent, wordt steeds groter. Maar door er goed mee om te gaan, om de juiste studies te doen, een goede aanpak, kun je de risico's echt heel goed mitigeren. En daar zijn we elke dag mee bezig. Ja, dank u wel. En tot slot gaan we naar internationaal nieuws, naar Suriname. Want de petroleumproductie in Suriname kan hand in hand gaan met een status van negatieve CO2-balans. Wie zegt dat? Jean Santokki, de huidige president van Suriname. Over enkele dagen op 25 mei zijn er verkiezingen. En hij benadrukt dat Suriname grote veranderingen ziet komen. Namelijk de grote oliereserves. Die zullen ervoor leiden dat Suriname een olieland gaat worden. We zullen vanaf 2028 een olieproducerend land zijn, aldus Santokki. En hij benadrukt dat Suriname op dit moment, met al zijn grote bosgebieden, een van de weinige landen ter wereld die meer CO2 absorbeert dan uitstoot. Dat is een negatief CO2-balans. Voor hem is dat belangrijk en ook met de olieproductie zal dat blijven bestaan, aldus Santokki. We houden verder de verkiezingen voor u in de gaten. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. We zijn er binnenkort weer en ik hoop u ook. Het allerbeste, tot ziens, dag.